Er was eens een koning en een koningin die zo verschrikkelijk graag een kindje wilden hebben. De jaren gingen voorbij en ze kregen maar geen kindje, totdat de koningin eigenlijk zei: "Zal ik eens naar de toverheks gaan?" "Dat zou ik nooit doen," zei de koning. "Daar komt altijd narigheid van. Maar er wordt er eentje vlakbij, je weet al. Achter in onze tuin, in de grote perenboom." "Woont er een heks in onze grote perenboom?" zei de koning verschrikt. "Doe nu niet zo onnozel," zei de koningin. "Je hebt het zelf goed gevonden dat ze daar haar huisje bouwde. Op die dikke tak bovenin. Je weet wel, Akeba heet ze." "Oh ja," zei de koning, "dat mens dat zo hard op haar bezemsteel door de lucht jaagt. Wou je het horen?" Maar de koningin was al weg. Ze liep de tuin in, ging onderaan de perenboom staan en riep: "Akeba!" Er kwam een oud, warig heksenhoofd tussen de peren gleuren. "Wie wou er dat wat?" vroeg het hoofd. "Ik ben het," zei de koningin. "Ik wou zo graag een kindje." "Kom een beetje hoger, want ik versta je niet," zei de heks. Toen klom de koningin tot boven in de perenboom, tot vlak bij het huisje, tussen de takken, en ze herhaalde haar vraag. Zo, prevelde de heks. "Een kindje. Wel, eens kijken hier," zei ze. En toen gaf ze een koningin een eitje, een klein gesprekkeld eitje. "Wat moet ik daarmee?" zei de koningin. "Uitbroeden natuurlijk," zei de heks. "Wat anders? Het is een lijsterei. Ga er 3 weken op zetten en broed het uit." "Maar," zei de koningin met een bevende stem, "wordt het dan niet een vogeltje?" "Helemaal niet," zei de heks. "Het wordt een prinsesje, met alles erop en eraan." "En waar moet ik dat doen? Waar moet ik dat ei uitbroeden?" vroeg de koningin. "In die boom hiernaast," zei Akela, "in de oude lindenboom." "Die boom hiernaast? Ik wil dat eerst aan mijn man vragen, hoor," zei de koningin, en ze klom met het ei naar beneden. "Maar denk erom," riep de heks achterna, "denk erom dat je je dochter in het najaar altijd binnenhoudt. Anders vliegt ze ver weg met de trekvogels." De koningin bedankte de heks en ging naar het paleis terug. "Moet ik het doen?" vroeg ze aan de koning. "Ik zit er een beetje tegenop." En dan een koningin die een ei zit te broeden in een boom? Is dat wel zoals het hoort? "Dit is helemaal niet zoals het hoort," zei de koning. "Ik keur het af." "Maar ik wil het echt," zei de koningin. "Als je dan met alle geweld wilt, neem dan 3 donzen kussens mee, zodat je warm en zacht zit. Ik laat een schutting bouwen om die linden, anders zit het hele koninkrijk zetten en dat is nergens voor nodig." En zo gebeurde het. De koningin zat 3 weken lang op een ei, te midden van donzen kussens en haar kanten rokken, boven in de lindenboom. Bijzonder ongemakkelijk. Maar gelukkig kon niemand haar zien, want er stond een keurige schutting rondheen de boom. Na 3 weken ging het eitje open. En jawel, er kwam geen vogeltje uit, maar een kindje. Een schattig klein kindje met alle nageltjes en een neusje en een mondje en de oortjes. Een prinsesje was het. Voor mijn verwerkingsopdracht had ik graag gewerkt met doekkaartjes. Hier heb ik zo'n voorbeeld van een doekkaartje. Dus ik vertel eerst een verhaaltje of ik lees dat voor. En de kinderen trekken dan een kaartje en krijgen een opdracht aan de hand van wat erop staat. Ik heb hierbij enkele voorbeelden, ook voor verschillende vakken uitgericht. Bijvoorbeeld voor taal en zowel voor beeld kan je een opsporingsbericht maken voor een personage. En dan hetgene dat je schrijft in je tekst is eigenlijk voor taal. En ze kunnen eventueel het personage tekenen, koning of de koningin. En dat is dan beeld. Verder voor muziek kan je een bepaald liedje opstellen, eventueel zo in de koningin en koningsgenre. Bij beweging kan je de verschillende personages uitbeelden. Een heks heeft een heel ander voorkomen dan de koning of de koningin. Of natuurlijk het schattige prinsesje. En dan vond ik ook een heel leuke opdracht om op een van de kaartjes te zetten. Misschien een Facebookpagina laten maken.
Omdat de leerlingen dan zouden werken met computers en ik denk dat dat ook een beetje voor afwisseling zorgt. Op de kaartjes zelf zie je de opdracht en dan per opdracht zie je wat je nodig hebt van grief. Hierbij is dat nu niet zoveel. Materiaal is schrijfblaadje en schrijfgrief bij het schrijven van een gedicht. Zo heb ik meerdere opties klaar liggen. Je kan ook een kijkdoos klaarmaken voor een knutselwerkje. Hierbij heb je dan meer materiaal nodig. Schrijfblaadjes, schrijfgrief, maar ook kleurpotloden, stiften, een doos. Je kan eventueel ook reclame maken voor het boek. Of een naamgedicht schrijven waarbij dat de naam van de personages voorkomt in je gedichtje. En zo heb ik meerdere opties klaar liggen voor de opdracht.